Wel, de voorbije weken zagen we een aantal waarnemers in de financieel-economische media waarschuwen voor onheilspellend economisch weer. En ze schuwden daarbij de grote woorden niet. Hè. Ze zeiden min of meer dat de wereld aan de vooravond staat van een nieuwe wereldwijde crisis. En de onderliggende reden die ze daarbij aanhalen is meestal dezelfde. En dat is dat er wereldwijd een enorme hoeveelheid schulden zijn, zowel bij gezinnen, bedrijven als overheden. En dat in combinatie met een kunstmatig lage rente, althans zo zeggen ze, zou ervoor kunnen zorgen dat als de rente stijgt, dat dan het hele schuldenkaartenhuisje in elkaar dondert. Wel, het klopt natuurlijk dat de schuld in de voorbije decennia vooral in stijgende lijn is geëvolueerd. Als we kijken naar de westerse landen, de rijkere landen zeg maar, dan zien we een toename van de schuld van zo'n 200% van het BBP naar 270% van het BBP. In de groeilanden zien we een evolutie van zo'n 100% van het BBP naar ruim 175%. Dus dat is een duidelijke fikse toename, maar die moet toch ook genuanceerd worden. Als we dan terug de opsplitsing maken tussen rijke landen en groeilanden en nu per sector kijken, dus ofwel gezinnen, bedrijven of overheden, ja, dan stellen we vast dat in de rijke landen die schuldtoename vooral op het konto komt van de westerse overheden na de kredietzeebel van 2008. Gezinnen die hebben intussen hun financiën beter op orde en ook de schuldgraad van die overheid die stabiliseert nu in de meeste landen. Bedrijven, daar is het af en toe opletten, maar ook daar is er nog altijd geen sprake van een grote en brede kredietzeebel. Als je kijkt naar de groeilanden, dan zien we dat die forse schuldtoename vooral op het konto te schrijven is van de Chinese staatsbedrijven. Die schuld was duidelijk niet duurzaam, maar de nuance hier is dat die schuld volledig in binnenlandse handen is, dat die een eigen munt is en dat de Chinese overheid ook nog een grote controle uitoefent op die schuld. Dat betekent natuurlijk niet dat er geen vuiltje aan de lucht is. Er zijn wel degelijk risico's. Kijk bijvoorbeeld naar het Amerikaanse budget de voorbije 2 jaar. Dan is het duidelijk dat dat niet op een duurzaam groeipad zit. En verder kampt ook de wereldeconomie nog met problemen, zowel vanuit cyclisch perspectief als structureel perspectief. En dan, een van de belangrijkste vragen is natuurlijk wat er gaat gebeuren met die rente. Als die zou stijgen, dan is het duidelijk dat dat na verloop van tijd gezinnen, bedrijven en overheden in een lastig parket zou kunnen brengen. Maar ons scenario is vooralsnog niet dat dat gebeurt. Wij denken eerder dat de rente structureel laag is. Dat heeft te maken met de vergrijzing, met de slabakkende productiviteitsgroei, met de globalisering. Dus die rente is eerder structureel laag. En verder doen centrale banken er alles aan om te vermijden dat er een bruske renteschok zou optreden. Dus ze communiceren heel helder met de financiële markten. Dus de conclusie is dat de schuldtoename reëel is, dat die wel degelijk een feit is, maar dat dat ook een aantal belangrijke nuances zijn. Dus een grote wereldwijde financiële crisis vanuit de schuldenkant ligt waarschijnlijk niet onmiddellijk in het verschiet.